Donafi, Chachi, een gezamenlijke vlog. We doen de meeste zelf, maar wanneer we kunnen doen we het samen. Hier heb je sneak preview. Geniet. Ik zoek de mensen die ik mis in de lucht soms. Ik probeer kracht eruit te putten en het lukt soms. Ik moet doorbijten want ik weet dat het niet alles is. Ik praat niet veel maar je moest eens weten hoe zwaar het is. Ben in een race, ben in een race. Ik ken de grond, ben er geweest. Dus ben ik geweest en op den duur waren mijn ziel en zakken leeg. Dezelfde dag die God me geeft. Verder met die papertje. We weten niet hoe zwaar het is. Wat achter die glimlach is. Dat is hoe het klinkt. Dat is hoe het zal klinken. Race, Donafi, Enver, Peyton en Chachi op de hoek. Ik moet zeggen, veel mensen die dit horen zeggen, hey, wie zingt hier? Kan je aangeven wat hier het verschil is met Chachi van toen of Chachi die men gewend is en hier? Sowieso is dit een andere stijl. En dit is de realiteit. Dit is de realiteit. Dus ik heb mezelf aangepast aan dat wat die instrumenten van mij verlangt. Dus dat is het verschil. En geloof me, klinkt anders. Ik praat niet veel, maar je moet dat normaal. Hoe zwaar het is. Ben in een race, ben in een race. Ik ken de grond, ben er geweest. Ben ik geweest en op den duur waren. Dit is next level. En ik denk dat dit lied nooit oud voor ons wordt. Dus omdat het een heleboel van onszelf zegt. Het is geen brag en boos, het is geen liefdeslied dat eigenlijk cliché gaat klinken na een bepaalde tijd. Het is gewoon real life. Dat eigenlijk, het is een gedeelte dat eigenlijk in elke generatie zo zal zijn. Dat mensen in een race zijn om hun doel te bereiken. Je weet niet hoe lang je nog hebt op aarde, maar als je een doel hebt, weet je wel waar je wil zijn. Dus je race er naartoe. Deze clip wordt in Wageningen geschoten. Prachtig gedeelte van Nikeri. Waarom Wageningen? Die oude gebouwen daar. Die fabrieken. Die silo's. Het weerspiegelt gewoon een stuk van onze geschiedenis. En het geeft ook eigenlijk aan waar Wageningen in die tijd al was. En jammer genoeg is het wel in verval. Maar met onze energie die we nu hebben, is het een mooi contrast en vormt het een heel mooi geheel. Ja, net wat Donna zei, Wageningen. Het wordt Wageningen omdat het anders is. Het is niet wat wij gewend zijn. Je toch is anders. Eigenlijk, onze missie is om meerdere plekken in Suriname te bezoeken. We hebben Marowijnen gedaan met Fimani. Enver heeft Galibi gedaan. En Galibi is ook in Marowijnen, maar ik bedoel, we hebben meer Albina en Mungo gedaan. Enver heeft Galibi gedaan. En nu gaan we Wageningen doen. Dus dat is onze planning. Gewoon overal een beetje filmen in Suriname. Alleen om de buitenwereld te bewijzen dat Suriname een mooie plek heeft. En de buitenwereld bewijzen dat Suriname een mooi land is. We gaan het uitbuiten omdat de meeste artiesten in Suriname in Paramaribo filmen. En het is op den duur eentonig geworden. Dus vandaar dat wij ervoor hebben gekozen om in Wageningen te beginnen. En we gaan niet met lege handen doen. Nee, we gaan sowieso met tools voor de jeugd daar, waar we ook komen. Zodat we ze een boost kunnen geven om niet op te geven en eigenlijk in die race te blijven. Het is een hele andere tijd. Dingen zijn moeilijker geworden, maar men zegt wanneer het moeilijker wordt, moet je sterker worden. En die tools willen we meenemen naar de plekken. Om vooral de jeugdigen die niet of die onhandelbaar lijken en die niet te spreken zijn door hun ouders, door hun naasten. Vooral om die jongeren eigenlijk te motiveren. Want wij kunnen ze wel aanspreken. Dat weet ik zeker. Ja. Wij hebben toch een impact op hun leven. En als we groeien, willen we graag deze jongeren ook zien groeien.
Dus we moeten samen groeien, we moeten het samen doen. En ik ga niet naar een plek om die plek zo te laten. Ik ga om het beter achter te laten dan het was toen ik ging. Sign in out, Donafi. Chachi. Vlog. Vlog Libby, vlog live. Vlog live. In a race. In a race. A vlog is not in a race. Ciao.